De Hoeve is een Lietse dorpsclub die dit seizoen degradeerd is uit de Fieldhaardklasse. De ploeg van Sake Koelma is dan ook de onderdog tegen de grootste club van Friesland die ook nog op het hoogste niveau speelt, LDODK. Maar daar is in de eerste helft neer van te vernemen, want de stellingwervers pakken brutaal de leiding. Ze komen maar liefst halve fjouwer voor. En LDODK had amper een antwoord. Femke Faber zorgt ervoor met haar vierde goal dat de skeer bij het skoft behind bloed tot 12-8. Ondachtig taskoger is Friso Bode, de oranje speler die bij LDODK komt. Ik heb vandaag even gekeken bij de bekerfinale. En nou ja, volgend jaar sluit ik aan. Ik heb daar heel veel zin in. Er staat een leuk groepje, dus gaan we wat moois van maken. In de tweede helft komen meer eerste selectiespelers in het veld bij LDODK. Erwin Zwart scoort vlot 3 keer en dan is het alweer gelijk. 4-4. Ek Betty Jongsma leed haar weer de sjen van de ploeg en zet LDODK op 21 zandje. Maar de Hoeve komt sterk weer om. In de laatste minuut op de stand 21-20 krijgt de Hoeve grote kansen op de liekmaker. En dus minimaal een verlenging. Maar dat slag het krekt net. LDODK wint de Noordelijke beker en bezorgt trainer Erik Wolzink zijn eerste prijs bij deze club. Ja, dat klopt ja. Ja, leuk. De beker, het Noorden was een enerverende wedstrijd. Waarin we toch wel wat achterkwamen en uiteindelijk het wel goed maakten. Prijs. Ik zie het meer als de afsluiting van het seizoen. Maar goed, hij telt. De selectie is nog vrij. De internationals gaan een maandje 2 weken op trainingskamp naar de Dominicaanse Republiek. 16 augustus begint het nieuwe seizoen. Ik zit er zeker op te wachten. Maar eerst de Dominicaan en dan even vakantie en dan gaan we op naar het volgende seizoen.